In Kolm binnen ze druk dwaande met de verbouwing van de kerkenzeel van de eerste kerken. Er wordt jaren over gepraat van ze willen dan de kerk verbouwen in verband met het liturgisch centrum. Omdat we dan een kleine kant was en vooral met concerten en met koren, dan hadden we meer ruimte. En dat het laatste jaar in het behoorlijk in een versneld tempo werd het nu uitgevoerd, laten we ook maar zeggen. En dus zou dan bij wijze van spreken van, nou de datum is echt niet bekend nog, maar in verband met de corona werd de kerk toch gesloten. Dus we pakken nu eerst de kerk ogenblikkelijk aan, dan dat vanaf voren maar klaar. Nou, ik ben zo te zien ben ik echt wel content mee. Alleen ja, de overbanken eruit, dat spijt me heel erg. Het waard wel tijd dat er wat onder de kerken gebeurde. Ze moesten wel een beetje opgeknapt worden, echt waar. Dan kun je beter zeggen van nou, we doen een hele liturgisch centrum er maar uit. En maken ogenblikkelijk maar even wat groter. Iedereen heeft er meer plezier mee. En ook met de geluidsinstallatie overal mee en dit en dat. Ja, het is echt wel een vooruitgang. Over 2 weken met de kerken weer kleerwijzen van gebruik. Eind juni haast en dan half juli was dan de eerste dienst die houden met 100 mensen erin. Dat moet je zien hoe dat loopt. Dan moet het echt klaar wezen. Ja, absoluut. Nou, daar heb ik ook wel weer vertrouwen in hoor. Dat komt wel klaar.